Terwijl de Joegoslavische troepen zich terugtrekken, stromen duizenden KFOR-militairen Kosovo binnen. Ze hebben inmiddels 4 massagraven aangetroffen. Het grootste ligt bij Kačanik in het zuiden van Kosovo. Op weg naar Kačanik passeren we een lange kolonne Amerikaanse legervoertuigen op weg naar hun posities in het grensgebied. Ze worden begeleid door Apache-helikopters die de heuvels in de gaten houden. Het massagraf dat door Engelse troepen is ontdekt ligt een paar 100 meter achter de officiële moslimbegraafplaats. Het ziet er geïmproviseerd, maar tegelijk ordelijk uit. Juist daarom wil de plaatselijke KFOR-commandant geen overhaaste conclusies trekken. We can't say whether the graves are local Albanian, Kosovans or Serbians. It's impossible to say yet, and that would take some time until that's been established. Possible that they've been reburied from another grave. Terug in Pristina zien we een Britse ambulance voorbij schieten. Even verderop staat de auto van een Servisch echtpaar dat wilde vluchten. Hun wagen is door onbekenden doorzeefd met 7 kogels. Als door een wonder is alleen de chauffeur gewond. Het was het enige ernstige incident van de afgelopen 24 uur in de Kosovaarse hoofdstad, maar de toestand blijft gespannen. Ook komen er steeds meer hulpverleners de stad binnen. In Pristina worden al hulpgoederen uitgedeeld, maar daarbuiten is het veel moeilijker. Een grote groep mensen die hulp nodig hebben. We verwachten dat dat vooral de mensen zijn die heel lang verscholen hebben gezeten in Kosovo en nog verscholen zitten in de bossen en de bergen. Daar hebben we tot nu toe nog geen toegang toe. Ook het herstel van de stad zelf moet snel ter hand worden genomen om de terugkeer van de vluchtelingen mogelijk te maken. Overigens vinden verschillende KFOR-commandanten en hulpverleners dat de materiële schade die in Pristina en omgeving is aangericht door Servische plunderaars en NAVO-bombardementen eigenlijk nog wel meevalt. Vooral omdat er naar verhouding maar weinig woonhuizen zijn getroffen. En dat zou kunnen betekenen dat de mensen die de stad de afgelopen maanden zijn ontvlucht veel sneller kunnen terugkeren dan aanvankelijk was voorzien. Ook zijn er sterke geruchten dat het UCK een wijk in Pristina zou hebben ingenomen. Een schoolgebouw zou dienen als hoofdkwartier. Ondertussen blijven de Joegoslavische troepen zich massaal terugtrekken. Veel soldaten zijn gefrustreerd over hun gedwongen vertrek. En dat laten ze merken ook. Alleen vandaag al zijn 30.000 Servische burgers uit Kosovo weggetrokken. Bang als ze zijn voor wraakacties van terugkerende Albanezen en van het Kosovo-bevrijdingsleger. Verslaggever Wouter Kurpershoek in Kraljevo in Servië maakte de volgende reportage. Het lijken dezelfde beelden die de afgelopen maanden al de wereld zijn overgegaan. Lange rijen tractoren, aanhangers volgepakt met huisraad en de onzekere gezichten van mannen, vrouwen en kinderen die huis en haard hebben verlaten. Alleen zijn het deze keer geen Albanezen, maar Serviërs die Kosovo massaal ontvluchten. Policija skinula uniformu. Nema. Šta ćemo mi sad? Nismo smeli da čekamo. Omdat Servië al veel vluchtelingen herbergt uit Kroatië en Bosnië, moet volgens Olgo Nikolic van een Servische vluchtelingenorganisatie de stroom Serviërs uit Kosovo gestopt worden. Moraju odmah da počnu da deluju tamo gde su Srbi na način koji će njima povratiti neko poverenje. Da ne smatraju da su tamo prepušteni sami sebi i da će biti likvidirani, masakrirani od strane Šiptara. Een aantal van de vluchtelingen is de afgelopen weken gewond geraakt door de bombardementen van de NAVO. Het officiële Servische standpunt is daarom dat de NAVO verantwoordelijk is voor de humanitaire crisis. Maar Olga Nikolic beschuldigt vooral de eigen politieke leiding. Pre svega treba ukloniti taj politički vrh, onda
demokratizovati ovu zemlju, uvesti demokratiju u ovu zemlju, ubediti ljude da mogu bolje da žive bez ove politike koja je danas na sceni u ovoj državi. Deze Servische vluchtelingen voelen zich in de steek gelaten. Niet alleen door het eigen leger en de eigen politie die Kosovo gedwongen heeft moeten verlaten, maar vooral ook door de NAVO die niet op tijd is geweest in hun dorpen en steden om ze te beschermen tegen het Kosovo-bevrijdingsleger. En zo ontstaat er een nieuwe grote groep vluchtelingen in deze regio van de wereld die toch al zo barstensvol vluchtelingen zit. Ma i treba ta budala, nikad nije ni trebao da bude to što je bio. Zbog njega su krivo izgorela sela tamo, bar 10% zbog njega. Veel Serviërs wachten de terugkeer van de Kosovaren niet af. De etnische Albanezen doen ze uitgeleide, vaak niet erg zachtzinnig, zoals hier in de stad Prigeren. Vervolgens worden de huizen van de Servische bevolking geplunderd. Een van de doelwitten was een café waar de Servische militairen geregeld gingen drinken voordat ze hun aanvallen uitvoerden. De net gearriveerde KFOR-troepen hebben nog weinig kunnen doen tegen dit gewelddadige volksfeest. Wouter, je hebt daar Servische vluchtelingen, politiemensen en militairen voorbij zien komen. Hebben zij een verklaring voor die massagraven die in Kosovo zijn gevonden vandaag? Nou, je kunt je natuurlijk voorstellen dat het niet gemakkelijk is om Servische politieagenten en soldaten te confronteren met dit soort vragen op het moment dat ze terug aan het trekken zijn. Toch hebben we dat wel geprobeerd en sommigen waren ook opvallend genoeg bereid om iets te zeggen. En dan hoor je dat het niet ontkend wordt. Men geeft toe dat er hier en daar misstanden zijn geweest. Alleen willen ze dan niet vertellen wat precies. Dus er wordt niet gezegd, ja, er is inderdaad gemoord, er zijn mensen neergeschoten of wat er dan ook gebeurd is. Bijvoorbeeld geroofd of huizen platgebrand. Maar er zijn dingen gebeurd. Alleen willen ze er onmiddellijk aan toevoegen dat dat niet is gebeurd door het Servische officiële leger en Servische politie. Degenen die ervoor verantwoordelijk waren, zo vertellen ze, dat zijn die paramilitaire groepen die door dat hele gebied hebben gezworven. Dat zijn gewapende burgers geweest, gewapende Servische burgers die hier en daar bezig zijn geweest. Alleen nogmaals, ze willen dan niet vertellen wat dan precies. Alleen ze hebben er blijkbaar belang bij om duidelijk te maken dat zij als officiële leger en officiële politieagenten dat niet hebben gedaan. Wat zeggen ze over de zware verliezen die volgens de NAVO de afgelopen weken zijn toegebracht aan de Servische troepen? Die verliezen zijn groot. Als je hun verhalen moet geloven zijn er veel mensen omgekomen. Men is ook heel teneergeslagen en vooral teleurgesteld omdat er weinig aandacht aan gegeven mag worden. Wij hoorden een verhaal in een klein dorpje waar veel soldaten van naar het front waren gestuurd. Dus een klein Servisch dorpje. En daar zijn de afgelopen dagen alleen al 53 lijken teruggebracht van soldaten die zijn omgekomen door NAVO-bombardementen in Kosovo. Normaal wordt er een soort mededeling gedaan, wordt daar ook rugbaarheid aan gegeven door het middel van het ophangen van die bekende papiertjes. Er staat dan een foto op en een kruis en een naam en waar iemand is omgekomen. Alleen dat mocht uitdrukkelijk nu niet gebeuren. Al die mensen zijn min of meer in stilte begraven. En zo werd ons verteld, er komen ook nog tientallen lijken aan die in vrieswagens onderweg zijn naar Servië. Blijkbaar willen de autoriteiten niet dat de bevolking op de hoogte is van het feit dat er wellicht meer slachtoffers zijn gevallen. Maar ja, dat gaat dus op deze manier toch gebeuren, omdat die mensen terugkomen met verhalen. Ja, alleen men wil ze dus niet voor de camera vertellen. Dat begrijp ik natuurlijk ook wel weer. Aan de andere kant is men toch bereid om iets te zeggen over wat er is gebeurd in Kosovo. Wat ze hebben gezien, wat ze hebben meegemaakt en hoe het was om die NAVO-bombardement mee te maken.